Op een keer wilden kleine tijger en kleine beer naar de stad. Dus gingen ze op pad. Ze liepen nog maar net langs de weg, of ineens klonk vlak achter hen... Tuut! Ze schrokken zich een hoedje. Slaapkoppen, riep de bestuurder van de auto. Jullie moeten links lopen, dan kun je de auto's aan zien komen. Geschrokken gingen ze gauw aan de linkerkant van de weg lopen. En ja, nu zagen ze alle auto's op tijd aankomen. In de stad was het een drukte van je welste. Kleine tijger wilde de straat oversteken. Maar meteen knarsten de remmen van een auto. Bijna was hij overreden, wat een schrik. Je moet bij een verkeerslicht oversteken, zei een lieve oude man. Als het licht met een mannetje erop groen wordt, mag je oversteken. Dat deden ze. En kleine beer keek goed naar de ene kant van de straat en naar de andere kant, want hij had zijn ogen niet in zijn zak zitten. Na een tijdje moesten ze alweer oversteken. Maar nu was er geen verkeerslicht te zien. Dan ga je over het zebrapad, zei de oude man die was meegelopen. Maar je moet wel voor de stoep blijven wachten tot alle auto's stilstaan. Dat deden ze. En kleine beer keek goed naar de ene kant en naar de andere kant, want hij had zijn ogen niet in zijn zak zitten. Zo liepen ze de hele dag door de stad en staken veilig de straat over. 'S middags werden ze moe. Willen jullie een lift naar huis? Vroeg meneer Wildzang, die toevallig langskwam. Dan moeten jullie wel de veiligheidsgordel om. Ze klommen in de auto en deden de gordel om. Als de auto hard moet remmen, val ik nergens tegenaan, zei kleine tijger. Ik ben niet dom. Onderweg kwamen ze Rudy tegen. En die was wel dom. Hij had zijn ogen in zijn zak en een walkman op zijn oren, zodat hij de auto's niet kon zien en niet kon horen. En hij liep ook nog rechts van de weg. Meneer Wildzang moest heel hard remmen. En Rudy viel pardoes op de grond. Een buil op zijn kop en de walkman stuk. Kleine tijger en kleine beer zaten in hun gordel. Zij waren niet gevallen. En zo kwamen ze veilig weer thuis, waar ze droomden van een grote reis op een fiets.